zo ben ik dwaande met de productie van het natuurprogramma en met de productie van het tweede seizoen van 4 in het Roen. De documentaire waarin ik zelfs de presentatie doe. En dit jaar is het wel heel leuk, want we hadden natuurlijk al verschillende Friese taalvarianten bedelst. Maar dit hier geven we echt mijn variant van het Friesland. Het woordfriesk. En dan heb ik toch wel een heel leuk nightje. Want we hadden Douwe Koortstra benaderen. Echt een woordfriesk verhalenverteller. En die zal mij dan. En nimmer minder als Marcel Smit zal helpen mij het vesken. Nou ja, ik weet natuurlijk zelf wel hoe het woordfries gaat, maar we zullen het together oppakken. Daarnaast zullen Marcel Smit en ik nog together een oornoemer mij zien. Dus het staat eigenlijk heel los van deze documentaire. Maar ja, we zijn wat maar ook in de kundekamer. We kwamen ook wel eens zien in de muziek natuurlijk. Dus ja, Marcel had een noemerskreun. En ik geef het together de studio in.